from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Een nieuwe aflevering van de Zomer van ZVL en vandaag zijn we in Cadzand. Een plek die in de zomer wordt overspoeld door toeristen. En dat merk je ook op dit kruispunt, want dit is de enige weg eigenlijk naar Cadzand-Bad toe. Dus ben je toerist, ben je toevallig inwoner daar, moet je over deze weg. Een hele drukke weg dus. En een van de bedrijven die aan deze weg ligt, waar vandaag onze mobiele studio staat, is Petra's Finest, de chocoladefabriek van Cadzand. Tijd om binnen een kijkje te gaan nemen. Dus hier ligt heel veel chocola opgeslagen. Ja, dat is 2 tanks van 8000 liter. En die komen ze hier lossen met een grote tank. Er wordt gewoon vloeibare chocolade wordt er gelost. Nu zitten we hier naar die machine te kijken en dan komen er eigenlijk al kerstbomen uit. Ja, dat klopt. Die zijn voor Amerika, want als we dat nu niet doen, dan moeten we varen. Dus die moeten begin augustus ook al weg. Want anders zijn ze niet op tijd om in de winkels te leggen daar. Ja, want jullie exporteren ook veel naar Amerika dus. Ja. Amerika, eigenlijk wereldwijd. Alle landen, Denemarken, Noorwegen, Duitsland, wat hebben we nog allemaal? Italië, Frankrijk, ja, noem maar op. Petra, wat doen we nou met de overgebleven chocola? Lekker opeten, hè? Ja, en een van de kenmerkende plekken hier in Cadzand, eigenlijk als je gelijk al binnenkomt rijden, is de molen hier zo. Tijd om eens een kijkje te gaan nemen en te praten met Sjaak Herman, de molenaar. Wat er nou zo leuk aan molenaar zijn? Ja, dat ambacht, bedrijf van het ambacht. Een heel oude machine. Er staan al 2000 jaar molens. Ja, om dat nog te kunnen doen. Nederland is met molens groot geworden. We zeggen altijd dat in Engeland de eerste industriële revolutie plaatsvond, maar dat is niet waar. Dat was in Nederland, aan Noord-Holland, de Zaanstreek, heel Nederland. Ja, en uiteraard gaan we ook hier in Cadzand de topografische kennis testen. En misschien pakken we nog wel een toerist mee, hè Franklin? Ja, ik moet zeggen, met al die uitzendingen heb ik eigenlijk mijn topografische kennis ook al uitgebreid. Want ik ben wel al dorpen tegengekomen waarvan ik het ook niet precies wist. Dus met z'n allen leren we er wel iets van natuurlijk. Hè. Kun je me aanwijzen waar Cadzand ligt? Ik vermoed dat Cadzand hier ongeveer ligt. We moeten nog een klein stukje meer naar het westen. Zo? Daar dan? Nog meer? Nog meer? Nog meer? Nog meer? Nog meer? Juist. Ja, zo. Aanstaande maandag zijn wij in Terholen. Olalach, Terholen. Geen idee, nooit van gehoord. Oei. Weet je dat? Hier, dat moet hier liggen. Dat klopt helemaal. Dit was hem, aflevering 10 van de Zomer van ZVL. En dat allemaal vanuit het zonnige Cadzand. Dat was een leuke aflevering, hè Franklin? Leuk, en tot besluit gaan we nog even zwemmen. Ik moet nog even mijn zwembroek aandoen. Ja. En dan gaan we erin, hè? Wij staan er in ieder geval helemaal klaar voor. Maandag zijn we er weer, dan vanuit Terholen. Graag tot dan!